Hey Harry, met Boukje. Hey, we zijn er. Dus we kunnen Jasper wel naar binnen toe brengen. Hoe lang heb je hem Jasper nou net jongen? Nou, goed 3 weken denk ik. Ja, ik denk zo'n 3 weekjes. Goed 3 weken er van huis af. Ja. Hebben we een lege box zoals jongen. Ja, wat hij het zien laten mat, daar gaan ze nog even op traind. Hey, Jasper. Jappio. Hi jongen. Hey. Nou. Hey. Wie is er weer? Hey. Hey. Heb je nou ook wel wat spanning in het leven? Of? Nou, het begint wel een beetje te komen, maar haast dat er het hoofdstellen krijgt en een lange lijn en dan wordt het echt spanning. Dan begint het hart wel eens wat harder te rattelen. 129. Je scherm Jasper even af van alle belangstelling. Ja, dan kan er even tot zichzelf komen weg van alle drukte. Voordat hij haast in de baan niet mat. Hij houdt zelf ook altijd even op van nou, ik wil wel even mijn rust laten worden. Ja, en hoe jouwt hij dat dan, hoor? Hij gaat maar zijn hol in een hoeken staan en maar zijn kop naar de meesten toe. Dus dat is duidelijk genoeg. Dat is mooi. Zo mooi. Jo, heb ik mist? Ja, een lege box, hè, dat kunnen we eigenlijk net over. En dan vooral deze net. Nee, hè? Nee. Zo, kijk even een beetje beter zien. Hé? Zo. Oh, ik krijg net een tut van, hè? Ik ben trots op hem zijn. Hè? Ja hoor. Is ook. Ja, dat is er zeker. Ja, wij zijn zeker fan. Ja. Vooral Was van helemaal ontroerd net. We konden wel om huilen net. Ja? Ja, dat vind ik bijzonder. Dit is zo'n bijzonder part. Als je zo meteen binnenkomt, ja, dan, dan gebeurt er wat als je binnenkomt. 6e of de 7e jaar dat hij bij mij is, voor de keuring. En dat gaat goed. We hebben wel een goede klik samen. Ja? Ja. Ja, het paard wil goed werken en je merkt weinig aan hem dat hij ouder wordt. Ik vind het heel bijzonder. Ja. Dat is ook een paarden zijn. Boukje, dat is nog wel even een putsie, hè? Ja, zeker. Het is extra lang en dan haak ik het hier uit de knoop en dan gaat het Jeroen er weer in de knoop. En dan maakt het zuur allemaal mijn voet weer. Dus het hel je. Mooi, en dan hebben we Jasper. Kunnen stappen. Maar voor jou hoor. Ja. Dat vertaalt zich in een rol. Nog even geduld. Nog even geduld. Ja, het bloed wordt steeds tender. Ja, dat toch dus vrienden. Zwets dit met al op reg. Ja, Jasper! Ladies and gentlemen, the king of the Stallion Show, 2017. The one and only, de enige, echte Jasper 366. De hele arena stiert al. Super enthousiast. Jonge man, hey. Hij was helemaal blij. Wat ging er best, hè? Hij had er echt zin in. Super, hè? Leuk. Wat mooi, wat mooi. Wat mooi. Fantastisch. Goed, hé? Hey, ach. Braaf, hè? Super goed, die jong.
Nou, dan gaan we rondstappen. Ja. De weer is zo mooi. En dat publiek, dat trekken me nou nog weer meer dan zo is. In de laatste twee groepen komen nog binnen en daar worden dus als de kandidaten voor de finale weer uithellen. Ja, dames en heren, dan komen we bij, ik denk bij de publieksnivellering. Die gingen allemaal verstaan. Een geweldige presentatie. Was niet een makkelijke keuze vandaag, echt heel moeilijk. Maar we zijn toch bij Beer uitgekomen. Ja. Nou ja, dan moeten we misschien zelf de laatste voor invullen. Hoe heet die laatste groepje, dames en heren, met z'n allen? Hey. Mooi hè? Ja, zeker. En de kampioen vandaag bij de oudere hengster is... Nou, ik ga met twijfels nou. Die horen me net goed. 4,38. Meeuwis pakt het kampioenschap weer. Meeuwis 4,28. En dat betekent dus wel dat Jasper dat hij nou net meer Mike. Nou, hij weet dan weer in de kampioensring. Weer er weer bij. Wat kind dat bokje naar in? Haal eraan. Zo weer het, hè? Bedankt jongen, hè? Ja. Bedankt. Hey.